Op het Squalplein in de Westereen. Genoeg waterstastellen, maar het is elke dag weer de vraag of er niks oors op het plein leidt, onrommel. Mijwerkers moeten elke maand het Squalplein checken. En wat ze laatst nog troffen, die wel heel vier. Onlangs is er wel een heel vervelend incident gebeurd waarbij een leerling een injectienaald heeft gevonden op het schoolplein. In de jas heeft gestoken en dat is 's middags door moeder ontdekt. Dus dat is wel even van een andere orde. Dat zijn wij ook niet gewend. De politie kan wel onjaan dat het gaat om een nullen, maar ze weten het net zeker omdat ze de nullen zelfs net zien hebben. Na het incident dat Veldsing beschroot, binnen er bij de politie geen meldings van oerlast op een naai binnenkwam. Ook orengebroekers van het complex onder sportlanen houden de eigen extra goed iepen. Iedereen die hier gebruik maakt van deze omgeving, die is hier enorm van geschrokken. En we gaan met elkaar nog eens een keer kijken van wat kunnen we nog aan camera- en belichtingsplan doen. Kunnen we een ander type camera's ophangen, infrarood, zodat je toch beter zicht hebt op wat er dan 's nachts of 's avonds of in de vroege ochtenduren gebeurt. Local burgemeester Romy Kempenaar jouwt on dat veiligheid een zaak van Elsenien is en net alleen van de gemeente en de politie. De burgers zijn daarin echt tierenwichtig. Hij jouwt on, gaan alsjeblieft melden. Want uiteindelijk blijkt dat het drugsprobleem hier al best bekend is. Hè. Er is dus niemand die daar vreemd van opkijkt. De helft van het dorp zegt ik kijk de andere kant op. En de andere helft zegt ik doe het niet, want dan krijg ik een steen door de ruiten. Maar dat kan toch eigenlijk niet zo zijn. Als je met elkaar niet meer in staat bent om je 4-, 5-jarige kinderen te beschermen voor dit soort onzin op een schoolplein. Een plek waar kinderen eigenlijk gewoon veilig moeten kunnen spelen. Ja, dan ben je ver afgedreven volgens mij van het woord gemeenschap. Dus de Minskip, doe melding alsjeblieft.